Veel controle bij Fuikdag. Los van alle ontwikkelingen internationaal was er natuurlijk ook gewoon Fuikdag afgelopen zondag. De eerste zondag van het jaar en veel mensen hebben weer genoten van het dobberen in het water. Of dat nou op een, iets wat kleiners was, op een sea-doo was of op een boot was of gewoon op een bedje. Maar mensen hebben genoten van Fuikdag. Het was opvallend verder dat er veel boten met motorpech te maken kregen. Volgens informatie van betrokken diensten moesten zeker 10 vaartuigen door de kustwacht en reddingsdienst Citro op sleeptouw worden genomen. En dat is meer dan in de afgelopen jaren. Ook zijn er 20 boten gecontroleerd. En daarvan zijn veel boten gecontroleerd, maar bij 20 boten beschikten ze niet over de juiste vaar- of keuringsdocumenten. En moesten ze dus terug naar de kust en eerst de zaak regelen voordat ze de mensen naar Fuikdag konden brengen. Het was dus een groot feest van in de middag. 's ochtends waren er al veel mensen, maar tussen 2 en 5 was het heel druk. En er was verder allemaal goed verlopen, hoewel veel auto's verkeerd stonden geparkeerd. En die zijn voor een deel weggehaald of mensen hebben een boete gekregen. En er is 1 man aangehouden na een vechtpartij op een charterboot. Ook werden sommige mensen onwel en kregen medische hulp.